sportman van het jaar 2012. Epke Zonderland. Dat wie juster op het Sportgala in Amsterdam, dat Epke voor de zoveelste keer huldigen waard. Joert wie de gouden turner weerom op het Jereveen en weer wie een derde lokweensken. Epke Zonderland had mij zijn prestaties op de Olympische Spelen de turnsport bij de meesken te leven bracht. Ja, hoe meesken hebben beleefd, de oefening. Het is een hele korte tijd. 40 seconden, dan moet alles gebeuren. En ja, dat is heel intens, spannend. En zij beleven meesken natuurlijk. En ja, toch de bewondering dat ze het dan alle keer op dat moment kan zwaan, terwijl de druk heel erg heeg is. Dat zijn toch wel de dingen die ze vaak juist. De gouden turnoefening in Londen was uniek met 3 vluchtelementen. Zonderland had intussen sjellitten dat hij ook 4 keer om de rekstok vliegen kan. De vraag is of hij de volgende keer dat risico ook nemen zal. Ja, weet ik dus dan net. Dat is echt een afweging. En dat, als dat ik een goede rint en als ik misschien het heel goed beheers, dat eigenlijk het risico er wel net echt is. Want het weer bij de 3 vluchtelementen naar gekeken. In het begin dacht ik dat het een risico was en uiteindelijk beheers ik het zo goed dat ik het gevoel had meer hier. Nou ja, als het gebeurt bij de 4 vluchtelementen, dan zoek ik het in de oefening kennen wel. Maar dat weet ik nog net zeker. Je bent nou net van de Flying Dutchman, hè? Ja, dat is weer. Ik moet me nou wel een beetje heen houden natuurlijk.